Helmond wil een andere manier van afvalscheiding gaan promoten. Wat houdt het precies in? Nou, als Helmond vinden we het heel erg belangrijk dat we als stad duurzamer worden. De ambitie is om in 2035 klimaatneutraal te zijn. Dat doen we op allerlei fronten, werken we eraan samen. We maken huizen energiezuiniger. Maar een ander aspect is ook dat we op een andere manier met ons afval willen omgaan. Het houdt op hoofdlijnen een paar dingen in. Iedereen heeft nu al een plastic zak om plastic in te doen. Daar kan dadelijk ook metaal en drankkartons kunnen daarbij. Dus dat is eigenlijk iets wat er al is. Dat gaan we uitbreiden. Dat is goed voor het milieu, want die kunnen we gaan recyclen. Het is ook goed voor de portemonnee van de Helmonders, want het is goedkoper om dat dan op die manier te verwerken. Een andere grote wijziging die er komt, is dat iedereen in Helmond een papiercontainer gaat krijgen. Nu heeft iedereen al twee containers. Eentje eigenlijk voor je restafval en één voor je groene afval. Daar komt dus een waarschijnlijk kleinere container bij, speciaal voor papier. Op dit moment is de manier waarop we papier inhalen in de stad heel erg verschillend. In iedere wijk is dat anders. En wij willen meer naar één systeem met twee doelen. Eén, het levert meer geld op. Want als je meer papier ophaalt, kun je dat ook weer gaan verkopen. En daardoor wordt uiteindelijk de afvalheffing voor onze inwoners, kan die omlaag. En dat is een beetje raar. Je gaat papiercontainers uitzetten, dat kost geld, maar uiteindelijk verdient dat zichzelf terug. Aan de andere kant is het ook gewoon beter voor het milieu als we dat papier afzonderlijk kunnen inzamelen in grotere getalen dan we nu doen. Dan komt er minder bij het restafval en dat is ook gewoon beter voor het klimaat. Het betekent wel dat mensen dan in plaats van twee bakken, begrijp ik, drie bakken hebben staan. Het wordt wel erg vol in de tuin op die manier. Ja, het wordt inderdaad voller in de tuin. Dat is ook wel een discussiepunt voor ons geweest. Van, hoe gaan mensen daarop reageren? Uiteindelijk hebben we gezegd, het levert geld op en het is goed voor het milieu, dus we gaan ervoor. We zijn ervoor als college van BMW om dit zo te gaan invoeren. Aan de andere kant, we willen het ook nog wel met de stad gaan bespreken, ons voorstel. Dus we hebben een soort van principebesluit of een conceptbesluit genomen. Wat we nu de komende maanden, of eigenlijk de komende maand, met verenigingen gaan bespreken, met inwoners, mensen die er een mening van over hebben. En we gaan het met de gemeenteraadscommissie bespreken. En op basis daarvan zullen we een definitief besluit nemen. En als nou echt de stad massaal gaat zeggen van echt verschrikkelijk, ik wil echt niet zo'n extra container, dan gaan we daar nog eens goed naar kijken. Maar wat ik hoor van andere gemeentes die het ingevoerd hebben, is dat de eerste maand is het even wennen en daarna heb je er eigenlijk al geen erger meer in. Oké, want dat betekent dus dat we oud papier gaan apart gaan inzamelen. Dat doen we eigenlijk al. Plastic met blik en melkkartons. Ja. Het restafval, maar ook kleding, schoenen. Daar zag ik ook iets over voorbij komen. Wat gaan we daar dan mee doen? Nou, op dit moment is eigenlijk de textielinzameling in Helmond een soort van cowboy business. Dat klinkt heel raar, maar iedereen kent ze wel van die bakken die dan bijvoorbeeld bij een supermarkt staan. Het is heel erg onduidelijk wie nou achter zo'n bak zit. De meeste mensen hebben het idee als je het daarin gooit dat het naar een goed doel gaat. Maar het blijkt dat dat lang niet altijd het geval is. Het is een soort van, lang niet altijd, er zitten ook echt goede voorbeelden. Maar vaak is het ook een beetje een schimmige wereld die daarachter zit. Als gemeente zeggen we nu, wij gaan dat reguleren. Wij gaan bakken namens onszelf neerzetten, zodat we zicht hebben op hoeveel textiel er nou wordt ingezameld. En we dat textiel ook kunnen gaan gebruiken in de stad. Zodat we bijvoorbeeld Kringloopwinkel, die doet het al, maar er zijn ook andere partners mogelijk, dat kunnen sorteren, kunnen hergebruiken. Met name ook omdat we moeilijk wat social return, maar dat betekent dat mensen met een wat grotere afstand tot de arbeidsmarkt, dus voor wie het lastig is om gewoon een baan te vinden, dat je die daar ook werk in geeft. Op dit moment verdwijnt dat textiel via die bakken massaal uit Helmond. Daar zit gewoon werkgelegenheid in, daar zitten kansen in die wij beter willen gaan benutten. Ik hoorde u net zeggen dat het financieel voor de Helmonders ook aantrekkelijk wordt. Hoe merken wij dat? En hoe merkt u dat? Kijk, iedereen betaalt afvalstoffenheffing als inwoner van Helmond als je een huis hebt. Het idee is als we al deze maatregelen, want we hebben er nu een paar besproken, maar het heeft ook met glas te maken, een aantal andere dingen. Als die allemaal gaan uitvoeren, dat het daardoor voor de gemeente een 500.000 goedkoper wordt. Per jaar. Dus ieder jaar 500.000 wat we verdienen. Dat is veel geld. En zeker als je er rekening mee houdt dat dat allemaal geld is wat nu wordt betaald aan de afvalstoffenheffing. Dus mocht het echt blijken dadelijk in de praktijk ingevoerd hebben dat het fors goedkoper is wat onze verwachting is. Dan kan daarna de afvalstoffenheffing ook omlaag. En dan hebben daar mensen allemaal profijt van.